Omroep Friesland. Noorderwien live. Goeie en welkom bij Noorderwien Live. Het is Wijsjane. Dat betekent dat we altijd een 1-op-1 peteer gaan met een artiest die uit Friesland wij. Of iemand met Frieske roots, zo ik zou maar kennen. Jurt peteer met Sitse Heima, want zijn nieuwste album is correctly released. Om het maar één op zijn goed en gay Fries te zeggen. Roes op de linie. Het is in treden, ja, ik zou gaan zeggen solo-album, maar er gaan een heel soort mensen moet meedienen. Dus ja, hoe lang is er nog en hoeveel is er nog sprake van een solo-album? Dat kan hij zelf beter uitlezen. Zit ze mooi dat je erbij bent. Welkom in ieder geval. Bedankt voor de uitnodiging, Willem. Nou, ik voel maar bij de vraag beginnen. In hoeverre is dit nou nog een solo-album wat nooit uitgebracht hast? Nou, ik scroll het zelf. Ik neem het thuis op. De meeste dingen, alles wat ik zelf spelen kan, dat speel ik zelf in. Maar er ben ik gewoon per ding, ja, dat slaagt mij net. Drums opnemen thuis slaagt mij net. En boven dat zoek ik net een goede drummer wezen. En nou ja, vrouwenstem, ja, dat Kist die best wel, dat ken je best wel, maar het bloot altijd Sietse Heima. Ja, Sietske Heima dan. Maar en blaasinstrumenten die staan ook op deze cd. Ja, dat ken ik net. Dus dat besteed ik uit. En ja, maar voor de rest, ik speel het zelf in, ik kleur het zelf in. Ik bedenk wat ik er ongeveer bij heb al. En het is, omdat ik thuis werk, gaat het al stap voor stap. Het begin is mooi, het begint eigenlijk als altijd op een akoestische gitaar. Melodische teksten, ja, soms gaat het leak op. En een hoor moment maak ik alleen maar tekst, of een hoor moment heb ik alleen maar een stukje muziek. Maar ja, ik probeer in de waai, bouwt zijn nummer hem op. En, dus ik denk van, nou ja, dit kan er wel bij, dat kan er wel bij. Maar ja, het gevaar is wel van, je moet wel op die het ophouden. Het is, krijg dus mijn skill erin. Je kan krijgt per streek te volle doen en dan is het, dan krijg je de streek te volle. Nu is het met muziek natuurlijk wat makkelijker, want de kist zou weer een spoor voortletten. Maar toch, het idee is hetzelfde en ik vind het gewoon hartstikke leuk werk. Het is gewoon uitproberen en ja. Ja. Regisseur en ook producer van die eigen product, dat ja, en uitvoerende ik. Ja. Dus, ja. Hast hij een West mij sparst bijvoorbeeld? Zeg van jongens, iemand die wat adviseert of dat iemand zien die zegt, nou ziet het er nou wel mooi West, het is wel clear of net? Nou, in de eerste fase natuurlijk net. Maar ik neem eigenlijk heel primitief op. En het is simpel, microfoontje en dan. Ja, maar net op computer dat ik oneindig volle sporen heb. Zo. Ik heb een soort harddisk recorder en daar zit sectie sporen op. Nou, daar reserveer ik altijd even niet voor de kliklaken. Dat is wel makkelijk, want dan kun je altijd weer op de rond vallen. Maar voor de rest neem ik alles real-time op. Dus moet eigenlijk in één keer inspelen worden. Ik kan wel inprikken natuurlijk, krijg ze dat vroeger ik die in. Maar ik bewerk het net, alle sporen. Dat is natuurlijk Zinburg heel makkelijk op een computer. Maar op een gegeven moment, als ik klaar ben, dan heb ik mijn sporen vol. En, of meestal zo vol als ik heb wel. En dan ging ik naar Nico Oudhuizen daar. En dan neem ik het apparaat mooi onder de arm, zeg maar. En dan laden we al die sporen, 12 voor 12. Bij hem in de Pro Tools, zeg maar. En dan gaat Nico de man slag. Ja, en die editen hier en daar nog wat dingen. En dat er misschien wat meer rest in komt of zo. Of dat ik zelf zeg van, nou ja, misschien kan het dan nog even een extra refreintje uit of erbij of zo. Ik zeg maar wat. En dat kunnen we vanzelf bij Nico wel doen. En Nico, ja, dat is dan op dat moment mijn sparringpartner. Maar ja, en ik vreeg hem vaak van, nou ja, kist ik wat indrummen? Nou ja, hoe was het, hè? Nou ja, ik zei, bedenk eerst maar wat. En op een moment, dan zei hij van, samen ook het ongeveer haar. Dus dat is... Hoe bist u met Nico Tolone kwam trouwens? Hij is dan bewust opzocht of nou, koor ik het gewoon troffen? Dat komt eigenlijk via Sipke de Boer. Sipke de Boer had op een gegeven moment een Nederlandstalig project had. SIP heette dat. En daar heb ik een mooi werken. Maar dat waren opnamen bij Nico. En zo ben ik eigenlijk daar te landen gekomen. En dat klikte wel. Ja. Ja, nou ja. Ik heb net vol vergelijkingsmateriaal. Maar het bevoer wel.
En nou ja, maar dat project, er worden trouwens ik hoor muzikanten mooi. En dus de pianist die daar mooi spelen, die speelt dan ik op mijn cd's mooi. En daar heb ik wel wat om. En ik kan beter piano spelen dan ik. Ik kan wel toetsen spelen, ja, maar piano spelen is toch wel een oording. Die is wat virtuozer, zeg maar. Ja, nou ja, dat gaat wat makkelijker aan. en daar ben ik ook een muzikant bij. En dus als ik een cd presenteer bijvoorbeeld, of ik heb een groter optreden op iPod of zo, dan maak ik natuurlijk wel gebruik van muzikanten. En dus, maar ja, dan het nummer staat dan al en dan geef het live spelen en dan wordt het misschien hoors, maar dat leer ik dan ook maar een beetje vrij aan de muzikanten. Maar het idee staat en op zo'n moment werk ik dus wel met mooie orenmuzikanten. En dat is hartstikke leuk natuurlijk. Sietse Heijma, Joet de gast dus in Noorderwien. Onleiding is het album Roes op een Line. De tredde, ik zei het al even, Sint Better werd in, wie die oren en hij hier nog uitbracht de stille Jout Loert. Even heel snel in vogelvlucht. Ooit in de band Fuck, F-U-C. Ja. Daarna Kobus, daarna Pigmeat en daarna ik mij de Suskes op een paard. Ja. Wat mist je nog in dit listje? Of ben ik redelijk volledig? Nee, dat is redelijk volledig. Maar Sigatse heb ik nog bij spelen. En Slanghout. En Slanghout en Johan Keus heb ik moest spelen. En dat weer vooral in die periode tussen het lijst van Pigmeat en nou ja, tussen de Suskes en zo. Ja. Maar ja, dat weer eigenlijk een... ja, ik weet wat ziek in de zee, maar van ja, wat zal ik? Ik heb op een gegeven moment gedacht toen mijn Pigmeat stappen van ja, nou ja, zeg maar een baan zieken. En nou ja, gelukkig zei mijn vrouw van maar is mooi muziek, mooi zien blowen. Dus waarvoor dank. Die maar dacht, ik wil geen ongelukkige zitten hier op het nee. hoes gaan. Nee, maar hoe dan ook, we bestappen met Pigmeat en toen besefte ik wel van ja, ik mag net alleen meer afhankelijk wezen van bands zijn, maar ik wil mezelf weer leren kennen. Dus ik speel dus een proto solo. En dat is net alleen aan mijn eigen werk. Het is nog vaker gewoon entertainment. Dan speel ik van alles en nog wat. En daar zit ik gewoon een proto werk in. En van dat werk betaal ik natuurlijk dan weer de opnames van cd's en zo. Maar ja, ik vind het hartstikke leuk om een feestje te bouwen. En de leuke dingen, de hip-hops en de liedse settingen, concerten, zoals in het kerkje, helemaal eigen werk. En ik vaak pianist mooi in Menzo Roon. En dat is hartstikke leuk. Maar nogmaals, ik vind feestmaatje vind ik leuk, maar het eigen werk brengen, wat meer beschouwend werk brengen, vind ik hartstikke leuk. We praten straks even over de jerdere periode, voordat we over het album wijdwijdig natuurlijk nog ingaan op de nummers en op het hele project. Een van mijn favoriete Kobus-nummers, en dat is een mooie onleiding om daar even te draaien, maar daar is natuurlijk een onderdeel van, is deze All Smooth Faces in the Fantasy World.
Kobus gaat naar Appelscha. All Smooth Faces in the Fantasy World. Een van de noemers van deze, vind ik, geweldige Friese band. Besteedt net meer. Een van de leden is Leslie Verstoorn, ziet ze? Ja. Kees. Kees Dijker. Ja, hier staat nou wat contact mee of net? Nou, net het meeste. Hij zit in Maastricht. En ja, hij zag net volle contact met mijn oren. Net zoals wat ik begrepen heb. Ik heb op een gegeven moment wel wat contact via de sociale media, zeg maar net volle. En bij hem weer het net voor mij een bepaalde rite dat hij wat meer hier wie. Maar de laatste koffer heb ik net volle contact met hem gehad. Nee. Want de eerste, ik bedoel, gelukkig ben we er al in af, maar Ja. van Kobus die verstoorn is. Wat doet dat mij? Ik bedoel, dat is een soort magische tijd natuurlijk West. En dan valt er uiteindelijk toch, de mat is invallen natuurlijk. Ja. Maar had dat wat mij die dienen of juist net? Ja, wat ik zei. Ik heb wel wat sterke vallen mooi maken al. En ik weet gewoon dat gebeurt. En we worden net al 80. En bij sommige mensen verwacht je het begin eerder als bij de oren. En dan pakt het vaak weer heel los uit. Dat is het leven. Maar je staat dan vooral even stil van, ja, god, ja. Maar al wat met mijn leven waan. Maar ik, vooral tekst even waarom van, wat wist het? Ja, maar ik ben hartstikke mooie tijd met Kobus. Hoe zocht hij nou waarom? Van mij, ja, ik kwam vanuit Fuk en weer echt een lokale band. We spelen in bepaalde delen van Friesland. Maar met Kobus, gewoon niet in het Rotland en dat hele clubcircuit en zo. En ik krijg kwalreis gezien, prachtig. Dus ik vond het machtig. Toch het spreekwoordelijke jongensboek een beetje? Ja, uiteindelijk wel, ja. Wie dat altijd in dream ik trouwens? Ja, in een band of muzikant, in ieder geval het podium op? Ja, natuurlijk zo'n romantisch idee van gewoon in een band en lekker toeren en avonturen beleven. Maar en daar ligt het natuurlijk wel wat op. Maar ja, als dan per hier in de muziek dwaande best, dan komt er ook wel achter. Ja, zo werkt het natuurlijk net, want het is gewoon hard werken en in de meeste gevallen gewoon sober blowen. En het nuchter dan, bedoel ik, want ons reis het ik niet op. Nee, wat mensen hier dan, de Kobus, rock, punk, een beetje in die hoeken. Wie botseks, drugs en rock'n'roll, wie vooral busjes zitten, pilsje pakken en spelen? Nou, een beetje van beide. Meer drank en rock'n'roll. Old school. En de seks dat heel wel thuis. Dat weet ik net. Ze achter de bühne net. Dus zij zelf, toen kwam uit de band Fuck. Ja. Net V-U-C Kaaps in Engels, maar V.U.C. Maar ik zie ze ook of niet? Ja, dat houdt al een beetje in dat het waarschijnlijk dus een aankwading is. Ja, maar je kreeg net een orderling van het dorp op het dak van wat is dit meneer Heijma? Nee, helemaal niet. Misschien weer in Engels, misschien net zo goed. Maar, welke periode houden we trouwens? Welke jaren? 76 begon. En ik ben 87 of 87 ben ik bij Kobus gekomen. Dus we praten 10 jaar lang spelen. Waar is die Fuck voor? En Fuck hier voor de Freaking Underground Corporation. En er zit wat van Frank Sapien zitten, van Freak Out en zulke dingen. En wisten wij vol. Maar je moet het podium dus op. Ja, absoluut. Spelen. Waar zitten er nog meer in? Pierre Koopmans. Die had letter in Storing spelen. En ik in Sigatse. Daniel Span. Die waren nog altijd bij me in de buurt. Jan-Geert Wierstra. Die was zanger, drummer. Later kreeg hij werk en ik kreeg een andere drummer. Jaapie Hoekstra. Had ik bij zo'n ACDC band zitten. Toen kregen we Rudolf Botma erbij als zanger. En die had ik in de Janehouse Blues Band zong. Hans Wijnbergen, die kwam uit Amerika waarom en die uit van Hoes bij de PB. Die hier daar in Kermeke en die daar in Amerika saxofoon spelen leert. En dus die is bij ze begonnen.
in de band, zeg maar. Hij straks mijn jaar het wel programma's. Ik dien voor de omroep. Ja, jazzprogramma had er die. Ja, en studio hier in Haas en zit nu in Rolderwolde of zo. Er is in Grijns. Ja, Grijns wel, ja. Grijns Drenthe. En Oene Wagenaar is nou saxofonist geweest. Die leeft ik niet meer. Maar ja, dus hij wil wat meesten spelen. Dus hij zelf Sappa, ziet de muziek in die hoek? Nee, helemaal niet. Maar we lusten wel eens naar Sappa. Maar ja, een beetje met namen gaan. Ja. En nou ja, fuck, dat is natuurlijk leuk. Ik ben nog op zoek geweest, want ik zeg dat je hem in ieder geval in je noemer op een sammelcd van Mukpop Ja. ooit, of set nou, dat haar zijn natuurlijk. Ja, dat wie een... Volgens mij weet ik nog een cover? Of Nee, net? dat wie net een cover. Dat wie een heropname van een nummer wat we jij erop nam hier. En ik heb ze nog wel hier op een cd'tje. Maar dat is het enige wat we bracht en opnamen. Wie een single in 1983. En dat hebben we opgenomen in de Face-sound in Lemmer. Maar ja, dat is dus het enige wapenfeit qua... Maar net studio in, studio uit dus. Nee. En elke keer een release. Nee, we zullen nooit nog eens wat meer nummers opnemen. Bij Walter. Maar daar had je voorheen we ergens een optreden. En nou ja, dan ben we sliepen en dat is heel laat worden. En eigenlijk hebben ze versleept. Dat is wel rock'n'roll, toch? Ja, maar dat weer nog voorkopers. Maar ja, uiteindelijk je dat toen net ook al. Nou ja, het is niet meer voorkomen. Maar goed, fuck Kobus, hoe die oergang ging? Nou, ik kwam op een gegeven moment bij het stappen, maar ik kon natuurlijk wel te stappen. In Grauw kwam ik Rijn de Kerkhof zien. En nou ja, begint er zo worden. En ik koop eens als een keer spelen, jongen. Ik denk in Harmonie of zo, Theater aan het Water. Dus had ik zo van, nou, het lijkt me wel leuk. Lekker in wat harde muziek maatje en wat energie. Hier hebben we fuck ik wel trouwens, ja. Maar ja, ik denk misschien onbewust dat ik dacht van, nou ja, misschien wel eens even de oors doen. Hoewel ik het hartstikke dat zin niet hebben, fuck. Maar dat lijkt me wel leuk en ze kwamen praten en... maar ja, Reinder die stapte er op een gegeven moment uit om Iep en Schavers te beginnen. Dus nou ja, die heeft me dus die hier het onthouden en die heeft me voordragen van misschien is dit wat voor Kobus. Nou ja, ben ik daar in de West. Eerst kwam bij Jan wat nummers erin hebben en zulke dingen. En dan kreeg je een hele les mooi. Maar leren. Nou, als je in volle meerakkoorden niet, dan alle fuckverskers bij elkaar. En toch klinkt Kobus net als een heel ingewikkelde band, maar toch? Nee. Maar ja, s'avonds kwam en ik twee jaar mooi spelen, want uiteindelijk had het nog maar twee bestien. Kobus had, ik denk, 4 of 4 weer bestien. Maar ik vond het machtig. Ja, maar toen ze erbij kwamen, toen zien ze dus zeker landelijk al behoorlijk in het circuit dus. Ja, absoluut. En zien dat heet je al hand met het poppiesnummer. Non, rien, non, sachet. Ja, precies. Ja, bloed een tongbreker, hè? Ja, dat wil je rien daarin. En maar dat de band in ieder geval wel aardig airplay, landelijk opleveren. Ja, nou ja, en daar kwamen ze bij de landelijke radio en zo. En, nou ja, ik ben wel eens mooi geweest te pluggen, zeg maar. Ik gewoon LP'tjes afleveren. Ja, ik vond het altijd wel heel nieuwsgierig. En dat weer een hele nieuwe wereld van mij. Maar alles te bot van dat het ophoudt. Ja, wat succes. Voor die had het dus nog volle kwaad door. Dat voor de band, nou ja, maar hem, dat weer nog 4 jaar. Sommige mensen bestaan 2 jaar bij wijze van spreken. Dat hoeft net altijd. Maar voor die had het 2 jaar. Of wie het zo heftig, dus denk ik, nou, daar had ik wel een heel product van mij kregen. Nou, ik heb er net niet eens het meeste van mij gekregen. Maar er weer hier en daar wel onderling wat wrevel, denk ik. En wat het precies West had, weet ik net. Want daarvan weet ik natuurlijk de Nijkomer. Maar ja, dus voordat ik daar kom ben om ik vestjes te maken voor Kobus, dus wie dat alweer gebeurt. Nou ja, jammer dan. Het is wat een mooie ervaring. Het weer een mooie avontuur en ja, ik kost eens even zien hoe dat werkt. Praten te spelen en de studio zitten emotionaal en nou ja, hoe dat al werkt. Want je mag er altijd emotionaal maar weer uitkomen. Een band is net samen wat. Nee. Je hebt mooi verschillende mensen te maken.
En ja, vooral in band met 4 man en mensen die eromheen hingen. Ja, is dat natuurlijk nog meer zo. En verschillende persoonlijkheden, bedoel Ja, dat bedoel ik, ja. En als die naast Jan Kobus, Sunninga zegt en die zet ik dan vervolgens wel naast Menno en Del. Dan krijg je hele treien ongelooflijk verschillende mensen. En dan had je maar hoe treien af van de band. Ja, nee, klopt. Ja. En ja, je moet natuurlijk ziek je naar de ding bij elkaar die een band sterker maakt. Dus, en dat mag je eigenlijk uitbuiten. Wie dat in dat opzicht een bewuste keuze om daarna toen Kobus stopt hem voort met Jan Kobus trok, hè? Nou, eigenlijk weer dat er niet eens echt een hele... Of per ongeluk? Ja, ik heb bij mij heel vaak per ongeluk. Ik rol even... Nou ja, vaak zit er toeval achter. Dus misschien van een optreden of dat er is komt een kort zien of ja... Dat is ik zo, want in de praten 88 zeg maar en weer krijgt zo'n volkwezen LP uitkomen met artiesten die nummers van Woody Guthrie dienen en van Lead Belly. Een blanke en een donkere volksjongen zeg maar. En Woody Guthrie is heel bekend. En de voorganger van Bob Dylan zeg maar. Een beetje kwart door de bochten. Maar Wobbe van zijn hier het idee, maar Kobus ziet het bij Wobbe zijn label. Wobbe hier het idee om zoiets ik te doen in Friesland. En nou ja, dat wij zoiets doen wonen. En dat vregen Jan. En ik denk dat wij op dat moment, ik begon ben te spelen en daar indoken ben in die oude folk en country. Maar het prille begin van Pigmeat leidt hem bij Wobbe van Schijen, dus? Ja, deels? Ja, en misschien ik wel de behoefte van Jan om wat meer akoestisch te spelen. En ik deed het altijd al bij kampvuren en feestjes waar ik kwam in al die jaren ervoor. Maar ja, het houdt wel in dat we bij Rick jongen moesten. En dat was voor mij natuurlijk ook wel een grote stap, want ik verschoolde me wat achter de gitaar. Maar ja, we zijn in het repertoire doken en kwamen zo volle nummers. Het zijn hartstikke leuk weer om te spelen. En ik begon weer, ik liep ook op weer eigen nummers te maken. Dat we uiteindelijk van het idee afstapten om die Woody Guthrie en Lead Belly nummers te doen. We hebben ze wel in het repertoire gehad, ja, maar dan kwam Henk Willems erbij en zulke dingen. Dus ja, in no time hebben we dus een cd opgenomen in die eerste. En werd Ice Hard Light bijvoorbeeld opzet, maar er stond ik al meer dan de helft eigen nummers op van Jan en mij. Ja, wat wel grappig is, wanneer je kijkt op Kobus, die had het airplay hoort om mij die cover, non Jassenschee. Ja. En Pigmeat, I Saw the Light, nummer van Hank Williams. Ja. Daar heb ik een heel soort airplay mee gekregen. Ja. Prachtig goed vieren. Ik heb hem net draaien trouwens, ik begon nummer even van Pigmeat draaien. Ja. Maar wel grappig dat was zo'n bekend nummer op een hele eigen wijze. Want ik moet zeggen, die Kobus cover weer wel echt een Kobus nummer in dat opzicht. Ja. En ik vond I Saw the Light, die uitviering wel een echte Pigmeat uitviering. Ja, beter kon ik net. Ja, en het weer natuurlijk de introductie van de Curtapeel, hè. Want, ik ben natuurlijk wel bekend met het fenomeen Curtapeel, want dat wie een voor de mensen die het toch mist halen, lees even uit. Nou, ik kan me haast net voorstellen. Nee, dat ben ik net. Nee, de mensen hier in Friesland net. Nee. Maar wij hier, maar de merken hier, altijd Johnny Koister, maar de draaimoeder en die hier is een ritmestak mooi. En dan aan het eind van de matinee, aan het eind van de jong. Dan kwamen we binnen, maar je Curtapeel zat hij het neemt, dat wie zijn namen. En dan zit zo'n blik op mijn stok en er zitten drie dwarsstakjes onder. Ja, doe me altijd zo'n scorebord van het Keertsen. Ja, zo'n telegraaf. Of telegraaf, ja. Telegraaf, ja. En weer naar je bierdopje erop en hier dan ik dan een aap kon hingen en als er dan staat, dan klapt die handjes tussen en daar zit dan weer een bekentje tussen. Maar ja, dat wie natuurlijk altijd Polonaise, achter die de meeste giet er top natuurlijk. Hè? Ja. Maar visueel is het natuurlijk prachtig als dat op een podium doort. En ja, dat heeft een hele protte publiciteit. Maar het wordt een blikvanger. Het wordt een soort onderdeel van het beeld. Van het was het hart van een groep natuurlijk. Ja, absoluut. Dat heeft zeker mooi geholpen. En mensen dachten van wat zit er in de hoek en dan begon ze op te spelen. Ja, dan waren mensen meer doelbal. Dus ja, afgegaan gelijk de harsen.
Maar ja, ik hoor dat al jaren en zo, van bij en zo. Maar Jan, ik hoor dat helemaal net, want die heeft helemaal geen idee van hoe gaat het er op het dorp ontdaan. Nou, daar heb ik wel wat ondervinding mee. Dus, en nou ja, Jan heeft zijn connecties in het clubcircuit. En ik word meer op het platteland. En nou ja, zo geen wijs is Pik met... Sorry. Ja, nee, ik knip er wel uit. Ik deel mijn account van Spotify met mijn dochter. Ja, En die doet hem nou aan. Ik zie je wat. Maar goed trouw, maar ja, nou, uiteindelijk is Pigmeat vooral een band worden die een hele platteland spelen had op de Waarsfeesten, de festivals is op het platteland. En ik wil in steden, maar toch platteland, ja, de feesten daar. En dat hebben we 20 jaar gedaan en dik 2000 optredens dingen. En altijd mooi genoeg, ja, dat live spelen, dat prachtig. had het nooit verveeld in dat opzicht? Want je diende er een protten. Ja, we dienen wel een heel prot, ja. Ja, natuurlijk heeft wel eens een optreden erbij. Dat denk ik van, ja, en ik dacht, ja, nee, dat valt ook wel mooi. Het is, een optreden is wat het is. Een jongen ontwikkelt zich en ja, die ene keer heeft een volle bak en de andere keer heeft wat minder. Dus in het begin heeft hij dan steeds van een paar maanden spelen. Maar ja, dat jij er ik bij. Dat is ik het rock'n'roll, hè. Ja. Elke band die begint, die zal dat wel eens mooi maken. En dat jij er ik bij, vind ik. Pigmeat. We draaien een nummer ervan. Een van, vind ik, mooiere nummers van de groep. En daar wil ik nog een poging om er echt op te jongen. De oude boeken. Maar had je schreeuwd, dacht ik, of net? Ja, heb ik schreeuwd, ja. Welke periode wie dit? Dit... Dat ik dat nummer schreeuwen heb. Ja? Een jaar 90, in 90, ik denk 98 of zo, hebben we dat opgenomen. En dat wie ik de periode dat Jan op een gegeven moment zei van, nou, ik hou Nederlandstalige nummers lezen, die wil ook wel doen op volgende CD. En we tot die tijd in wel altijd Engelstalig dienen. En nou ja, ik zei prima, maar dan ging ik nog wat Friese versjes erbij schrijven. Ik hier wel Engelse versjes klaar lezen, maar dus ik heb in rap tempo heb ik al Friestalige versjes maken. En de harde boeken mee, wie eigenlijk de eerste die ik daarvan schreef. Wie echt de eerste en de onleiding weer eigenlijk dat New Age dag, Prinses Irene, die weer dan nou wat die dat gedachtegoed in ieder een boek schreeuwen en praten met hem. Had ik nou wat aandacht gekregen omdat ze dan met hem praten? Hè? Ja, nou ja. Dat onleiding? Ja, nou ja, ik praat met hem in het bos. Dat weer onleiding, ja. Maar wij vriezen me toch wel heel nuchter, dus praat met hem, daar krijgen wij misschien net meer energie van. Ja. Maar ja, pas dat hout in de kachel, dan hebben we de energie. Dus, ja, dat is mijn... Die houden een draai gewoon. Nou ja, maar daar bent dus creatieveling en als songschreeuwer zeker voor. Goed, we beginnen met hem draaien. Praten we straks verder over Pigmeat, maar vooral over die 3 albums die daarna volgen. De Stille Jout Loetje en Better Wit in. En de actuele onleiding is natuurlijk Roes op de Line. Maar eerst Pigmeat en de Boekenbeer. Mij is verteld hoe een peteer voor je niet het bosk. Als door duister jachtje en nog weer in de bost. Praat wat je me niet het bosk, daar was de rest ervan. Van die positieve energie, we stoveren een man. Zo'n kwart heb ik een praat op vroom, van een praatje ben ik geleerd. Van Bjergen en een oude boek, zullen mooi mij inpeteren. Ja, de wie ziet van zijn oude boek, jouwt meesken met een doel. De energie veel doms in de stam, jouwt zijn warm gevoel. En ik maar harken naar de oude boeken weer. Vertel mij een verhaal, dat ik wat vergeen. En ik maar harken naar de oude boeken weer. Maar al wat hij vertelde, ik kon het net verstaan. Best net over praten kist, ja dat is mij verteld. Voor het libben of relaties,
dus die is ervan versteld. Ik zoenen bij mijn humor raad, klinkt misschien wat stom, maar vertellen op dan luidt het bosk van het luid zit bij de skrom. En ik maar hartje naar de oude boekenbeem, vertel mij een verhaal, dat ik wat vergeet. En ik maar hartje naar de oude boekenbeem, maar al wat hij vertelde, ik kon het net verstaan. Van dat nieuw eens gedacht, vol er vier bij mij net in. Nee, ik doe er hier een dagelijks van. Het is een poppenkast, dat is wat ik ervan vind. Ervan vind. Ik eenmaal van de oude boek, die mij net weer aan. Zijn gevoel voor humor, die het bij mij bedoelt. Een seer had zijn burger in de oude boer luidt om. Het hout is in de kachelwien, die peper nooit erom. Maar dan zie ik bij het vuur van de oude boekenbeem. De paarden die ik vielde, ik wie de sceptisch west. Ja, ik zie het bij het vuur van de oude boekenbeem. De paarden die de beem joeg, vol die met die de best. Pigmeat en de oude boekenbeem. Mooi verhaal. Hoe is het skreun haast in ieder geval wat onleiding wie zitten. Ja. We gaan eerst terug op het album Rouge op Aline. Maar toch nog even hoe dat Pigmeat verhaal en het koppeling aan die album het is nooit uitgebracht hast. Iedereen die werkwijze een protte verhoren of werken ze eigenlijk nog steeds hetzelfde bij het schreeuwen van nummers, het schreeuwen van teksten en dat soort zaken. Of wie dat mij in Pigmeat toch wel heel oors. Ja, er zit wel verschil in. Maar Pigmeat houden we toch wel min of meer rekening mee van wat kunnen we mooi staan op het podium brengen. We kleiden de studioopnames wel aan, maar wat aanvullingen en zo. En dan ging op een gegeven moment ik steeds verder. Maar hoe lag wie het vrij sober qua opzet. En het kostte maar 2 man aan. Dus een tror en de bassdrum en nou ja, werd de hele volkstam dan op doen kon. Maar Skreun je hem die nummers, mij horen we net alle keer, maar een deel daarop, op het feest vieren? Nee, net zozeer. Maar het wie wel vaak dat de rijstiger nummers en de wat meer ingetogen nummers lezen leunen. En daarvan ben ik uiteindelijk op het ACUK, met de oude boekenbeem ik op zit, ben daar de eerste nummers al op cd belangen. Want ik vind de oude boekenbeem wel een mooi, heel muzikaal nummer. Hè? Er zit een heel mooie melodielijn in. Ja, dank je. Maar net zozeer van jongens, dit wordt Polonaise of zo. Nee, maar het idee ging ik net. En dat weer dus in stek ik net. Maar kijk nog, is dat nummer wel heel erg oppikt. Ik troddel de plattelandsjeugd, de ketenjeugd, zeg maar. En dat wordt dus toch kennelijk wel streamt op Spotify, YouTube. Want ze kennen eigenlijk al heel mooi, jongen. Nou, dat vind ik wel mooi, want het is net een nummer wat op single uitkomen is. We hadden net een clip bij maken. En Herman moest braden, dat hebben we op single uitgebracht. En een singeltje, al een clip bij maken. Maar ja, beide nummers die ben aardig oppikt. En ik moet zeggen, alle boeken we nog altijd op vregen. Dat is een echt mooi nummer. Er was een paar mensen dat vanuit zichzelf erop, toch? Dat is een mooi compliment eigenlijk. Ja, dat vind ik wel. Ja, dat is natuurlijk altijd leuk. Kobe stopt het. Op een gegeven moment stopt Pigmeat. Ja. Is er in die beide periodes nice aan act ooit een zwart god west voor die? Of toch, nou, dit jouwt mij... Ik wil weer ruimte en lucht om weer wat nice te bedenken. Nou, in eerste instantie als je dingen zat gaan en op Pigmeat het live spelen vond ik altijd geweldig. En, maar ja, je bent 20 jaar met je aan en dan breekt het hem wel op dat je, nou ja, toch best wel wat verschillend van aard binnen, van persoonlijkheid te zijn.
Dat maakt je maar wel weer uniek, vind ik trouwens. Ja, Het wordt vaak, ja. soms ik wel eens wat negatief uitlijn, maar dat hier iets boeiends. De 2 creatieve gasten die totaal los binnen. Ja, nou ja, maar En 20 jaar is een hele periode. Ja, nou ja, maar dat straks kreeg ik al van. Je maakt er natuurlijk uitbuiten wat je beide het geheel sterker maakt. Maar toch, ja, we hebben 20 jaar lang bij elkaar in de bus gezeten. En ja, op een gegeven moment dan kwam je Noord-Brabant bij. En nou, je zei in Noord-Brabant van, nou zeg maar, we gaan die kant op. En je kwam thuis, nou, morgen. En dat ben, nou ja, dat ben dan bij wie spreken. De enige worden die praten onderwijs. Ja, maar de rest weer wel duidelijk misschien. Ja, waarschijnlijk wel. Maar ja, dan ben we wel langer ritten dan op een gegeven moment. Maar hoe dan ook, we zijn totaal verschillend. En ik heb een hele protte van Jan leerd. Maar op een gegeven moment is het verkleerd. Dus ik heb... Maar wist net in paniek toen het stoppen? Nou ja, ik schrok ervan dat ik op een gegeven moment Tavi om te zeggen van... Jan, ik stap in de mooi. Maar dat heb ik wel heel erg ongrijpen. Nou, het is net zomaar wat. Je hebt je besteender ook op draait, maar je creativiteit, je namen alles zit op dat pikniek natuurlijk. Wij besteden ervan. Dus ik had er ook wel een trendje om letten. En je denkt natuurlijk van, ja, wat maakt nou? Maar ik zou ook gewoon even skofke niks. En als je ook wel wat op mijn paard komt. Maar ja, die ene naar de oren meldde zich. Sipke de Boer, die kwam op een gegeven moment... bij een optreden. We hebben de laatste serie optredens die en Sipke de Boer kwam van, nou ja, ik wil misschien wel eens wat beginnen. En zolang houdt die meldde zich van, nou ja, misschien kerst muziek mooi spelen. En Van Geeft hem meldde zich, mooi spelen op een cd. En daar bast ik dan wel eens bij. Ik mooi optredens. Dus en toen wat ziek in de waai en een sigaatje weer nog. Ja, dat hebben we natuurlijk net de meeste drukte, maar qua live optreden. Maar dat weer heel eens keer weer heel oors. Dat is helemaal verschillende dingen. En ik vind het ook wel mooi. Dus ik kon rustig even een beetje acclimatiseren. En gaande waai kreeg de zusjes wat horen. En dat was feestmuziek. En... wist ik net, helemaal net alleen maar van de feestmuziek ben. Maar feestmuziek is natuurlijk leuk. Het is hartstikke leuk om de meesten gek te mooie te zien. Maar entertainment toch? Ja. En maar dus dat ben ik gaande waar dwang in. Maar ik solo voor. Maar ik denk, ik heb 20 jaar lang in pikmuziek zitten en dat wie ik het enige. Dus de win ik in wie eigenlijk. Tenminste, dat gevoel hier, ik geen ruimte voor zieduitstapjes, dat ik oren dingen aan koer. Dat wie eigenlijk het eerste wat ik dacht van, als ik nog weer in band begin, dan word ik net alleen afhankelijk wezen van één band. Dus ik moest niet leren om mijn eigen frontman te wezen, dat ik er solo voor weer. Zo van de Vian natuurlijk altijd. En ik weer de stille zeg maar. De aangever. Ja, de aangever, maar ja, ze zien toch wel hoe de stelen van Pikmeet. En wil ze natuurlijk een hele prachtige kabaal maken met Beter en zong. Maar ik zong net minder als dat Jan die. Maar Jan weer van aankondiging en de gekke fratsen. Maar ja, op een gegeven moment mag dat zelf doen. En het is... je bent nooit te oud om te leren. Nee. En dat, ik doe dat op mijn eigen manier. En meestal die ben dan heel vaak voorbij. Ik heb mijn zusjes doen, maar dan is het zelf ik wel graag op kop zetten. En en ik had er nog profijt van in deze tijd. En dat je alleen nog voortkennen. Maar alle corona, beheinings. Ja, je bent heel lied, maar je bent makkelijk inzetbaar. Ja, want de zusjes is toch meer een zaalact, hè? Van het grotere publiek. Ja, maar ik heb prijskaartje. Het is vaak vooral een kwestie van prijskaartje. Ja, want een band kost meer als je alleen. Dus maar ja, dus zusjes en solo voor. Maar ja, ik heb een hele paar nummers nog leden. En die moet Pikmeet net aan bod komen binnen. En dat ik met name de persoonlijke dingen zei. Ja, maar wat wie de vraag ook weer.
We gaan even wat van die draaien. Dan praten we van de verder hoor. Want, nou ja, toch even het zwarte gat. Daar heb ik met hier wat over. Oh, ja. Hoe vul je dat in? Er leidt dus nog een proto-materiaal. En daar hebben we uiteindelijk toch die 3 albums uitkomen. En daar gaan we aan op praten. Ja, maar nou, eerst even de horrorvraag. Want ik weet hoe moeilijk het is om in je nummer uit te zieken. Die is dan wel aardig vist. En daarom vrees ik me even een beetje te prikkelen. Dan komt er onder mij Wilco, Jesus, etc. Ja. Waarom dit nummer? Nou, ik betraap me erop dat ik hem wel regelmatig draai. En ik vind de sfeer van het nummer vind ik wel zo mooi. En ik vind in Wilco, dat is een Amerikaanse band. Wilco is een band die komt voort uit Uncle Tupelo. En Uncle Tupelo is weer een soort alternatieve countryband. En daar win ik de man die kwam uit een punkhoek. Ja, eigenlijk hetzelfde soort verhaal. Als het wij, ik wil hand hè. Maar Uncle Tupelo, en ik hoorde wel gewoon op Roskilde. Prachtig. En ik heb cd's van. Maar op een gegeven moment ben je uit me gegaan. De 2 frontman, Jeff Tweedy en Jay Ferrer. En met die Jeff Tweedy is het maar Wilco teruggegaan. En ja, ik vind het een geweldige band. Die avontuurlijk, experimenteel, maar ik wil een hele mooie nummers maken. En de klankkleuren die ze broeken. Ja, en de Beatles zien dat bijvoorbeeld wie nooit compleet hetzelfde. Er gebeurde altijd wel wat neigen, wat spannends. En dus dat mooi Wilco ik. Soms gewoon in een nummer, maar ik een hele LP. Ik kan samenwerken, dat is niet een keer samen een soundscape van 10 minuten juist. Nou ja, die kerst gaan skippen. Maar om die ding just naast elkaar te zetten, vind ik dat geweldig. En lekker eigenwijze band dus, die Ja, dat dwat. ja, lekker eigenwijs. En en Jesus, etc. Dat is eigenlijk een heel toegankelijk nummer. Het is eigenlijk een behoorlijke hit die eigenlijk heel veel de mensen net kennen. Maar toen ik maar deze vraag zie, heb ik even op Spotify jongen. Maar die is wel 74 miljoen keer streamed. Er zijn meer mensen die vinden dat een heel mooi nummer. Enige. Nee, ik ben net de enige. Maar echt, die sfeer van het nummer vind ik fantastisch. En nou ja, ik hier een hele paar nummers ik wel opnemen kind. Ja, dat is kenmerk van een horrorvraag is dat je keuzes maakt. Maar dit is de keuze van dit moment. We gaan hem draaien. Wilco, Jesus, etc. Jesus, don't cry. You can rely on me, honey. You can combine anything you want. I'll be around. You were right about the stars. Each one is a setting sun. Tall buildings shake, voices escape, singing sad, sad songs. Tuned to chords strung down your cheeks, bitter melodies turning your orbit around. Don't cry, you can rely on me, honey. You can come by anytime you want. I'll be around. You were right about the stars. Each one is a setting sun. Tall buildings shake, voices escape, singing sad, sad songs. Tuned to chords strung down your cheeks, bitter melodies turning your orbit around. Voices whine, skyscrapers are scraping together. Your voice is smoking, and last cigarettes are all you can get, turning your orbit around.
all we have. Our love, our love is all of God's money. Everyone is a burning sun. Tall buildings shake, voices escape, singing sad songs. Tuned to chords strung down your cheeks, bitter melodies turning your orbit around. Voices whine, skyscrapers are scraping together. Your voice is smoking last cigarettes, all you can get, turning your orbit around. Last cigarettes, all you can get, turning your orbit around. Last cigarettes, all you can get, turning your orbit around. De band Wilco uitkeersen terug. Sietseheimer joert mijn gast dus voor een compleet uur lang. Stuur het uit op een radio trouwens. We maken er nog een podcast van. En misschien ga ik er nog naar een worst beeld beha. Dan kijk ik nog even naar uw eigen YouTube kanaal van Noorderwien. Maar daar staat het nog op film. Onleering is zijn tweede album. Tenminste dat hij solo makken had. Roes op Aline. Even een tussenzintje die ziet ze. En dan gaan ze over die actuele muziek praten. Maar toch even waarom in de tijd. Dus hij zei ja, dat kwam echt uit de punk wij. Wist u een echte punker in het verliezen of net? Hoe sjortte die zelf als die jonge jaren sjorst? Wij kregen daar op het platteland toch wel wat van mooi van de punk. Maar, en welke punkbands voegde de gek dan? Nou, ik weet nou dat ik op Sinterklaas van mijn zuster de plaat van de Sex Pistols kreeg. Nevermind the Bollocks. Ja, en dat weer dus in de jaren 70 al. Maar wij zitten meer in de hoek van Stones en de bandhangs. Dus net de Dead Kennedys, Exploited, UK Shops. Nee, maar we kregen daar wel wat van mooi. De platen die ik fantastisch vond, die platen van de Clash in zaal London Calling, Sandinista. Dus we kregen er wel wat van mooi. Maar we speelden het net. En bij Kozen kwam natuurlijk meer het punk idee. Maar ja, als je jong bent, je bent hier een zandje en je staat op het podium en je kan nog een instrument spelen, dan... hij altijd nog de punk, dat is... daar hing het altijd wel een zweem van een soort punk rock overheen. Nou ja, en de Pistols kon ik echt net spelen, maar die had toch aardig 4 scoop. Dus, die had wel 4 scoop. Ja, ik weet ook net waar die... Ik geloof dat hij volle muzikaal zo Sid Vicious weer. Nee. En ik weet niet waar die gitaarpartij nog in speelt, want dat zit natuurlijk wel... Ja, dan ging de wilste gerucht nog trouwens. Ja, Chris Sperring, me en ik of zo, maar hoe dan ik, dat een wall of zo, ik vond het wel hartstikke mooi, echt. Maar er viel een beetje punker in die tijd, maar er zit wat meer muzikaal in de wat ruddere rock eigenlijk begrepen wordt. Een beetje bluesrock wordt achtig. Ik viel me net echt punker, ja, want geen harde tenminste, van mijn gevoel, je hebt er een soort politiek engagement bij. Maar ja, daar ben ik helemaal niet mee bezig. Dus nee, maar we gewoon feesten en het idee van in band spelen, dat sprutst je gewoon aan voor het op te treden en drank en maar hopen dat het vooral in de reis neemt. Maar ja, dat werkt dus net samen. Maar dat doet er net daar. Als je puber bent dan ga je ervoor. Maar ach ja, toch de charme van die tijd. Ja, maar zo begin je toch. Ja. We begonnen pannen en deksels, als drumstijl en ik ging per plankjes, triplex, Jimcore, schroeven en een pan hadden tussen een touwtje erop en dat was mijn basgitaar. En die versterkte ik dan via een cassette recorder. Had je ooit les gehad? Ik heb wel eens wat les gehad en in het begin. Want eigenlijk van fuck heb ik nog voorbereid die op conservatorium. En dan praat zo wat 10 jaar later. Maar het meeste heb ik mezelf geleerd. Maar doe heb ik nog wel wat meer dingen kregen, wat meer bagage. En daar heb ik wel wat lessen van om. En, wat woest op het conservatorium? Welke kant woest op? Nou ja, het weer misschien het zit in Loud toen.
Daar koos Jan Kupers meer het idee van ik wil misschien toch wel de muziek in, ik wil er verder in. Misschien maakt dat toch wel wat meer bagage haar. Muziek lees ik, koer ik net. En ik ken nou eigenlijk nog net. Ja, ik ken het onzeker, maar ik ken net samen even van het papier afspelen. Maar ja, ik mis het, ik mis het net. Ik mis het ergens wel natuurlijk. Het is natuurlijk nooit waar, muzikale begeleiding of theoretische bagage. Maar ja, zij is gewoon. Daar is Piet van. Ja, maar destijds, dan maakt eigenlijk dan krijg je van die jazzachtige muziek en dat wie in de tijd van Kobus al. Nou ja, naast de studie bracht ik dat helemaal net in praktijk. Ik kon het, wij oefenen daar net in. Dat jammen, en improviseren, jazz improviseren, dat dienen we net. Maar ja, hoe dan ook, zij is gewoon. 2021, Roes op Eline. Prachtig mooi. Ja, dubbelalbum, kijk haast wel zeggen. Alhoewel de cd natuurlijk in je cd is. Maar ik pak hem er even bij. Ja. Want hij is ook op vinyl uitgebracht. Side A en Side B. Ja. Old school. Ja. Ja, nou, ik heb de kast vol met platen en ik denk dat het soort al verrekte mooi is dat ik een keer een eigen solo plaat. Ja, want mijn Kobus hebben natuurlijk wel op vinyl perselitten. Ja. Maar van die laatste 3 albums, De Stille Jout Loods in Better Wit in en deze, Roes op de Line, daar hiest van, was er iets bij, dat mat op vinyl deze? Ja, ik hier de eerste graag al op vinyl hebben al, De Stille Jout Loods. Maar die is toen bij Marista uitgebracht en Mari zeerde net zijn hele vol in. Maar is de boer, hè? De label-eigenaar. Ja. Maar die wist toen ik nog net dat het hip werd zo. Want het is behoorlijk hip, heb het idee. Want het tal LP's qua verkeer is inmiddels de cd-verkeer voorbij. Ja, dat is ongelooflijk, ja. En het maar je dat hard. Misschien dat het zelfs in een aantalling zit, die het zelfs in de jaren 80 net iets helpen binnen. Zo gek is dat momenteel. Bij mij net, want ik heb hem 100 maandjes letten. Maar dit woest graag? Ja, dit is gewoon een cadeautje van mezelf. Maar gewoon even de vakhand. Wat voor foto is het en waar had hij maken? En, ik moet heel bekennen, ik kom gewoon van internet. Maar we hebben wat uitvergroot en we hadden wat dingen, hij is wat bewerken. Dus juist een van die telefoonpjel, maar die treden trommel erheen. En wirwaar van tredenboel. Maar dan hing je dan ook nog van die speakers aan. Alle trijkanten op wie. Dus er zit iets van communicatie en ik vooral miscommunicatie en waarop en raar, maar wat trommel erheen. Maar ondertussen wordt eigenlijk niet veel naar niet zeg meer jet, zeg maar. We razen meer, we luisteren minder? Nou ja, dat idee krijgen we eens. En iedereen roept, maar het idee van, ik wil mijn punt natuurlijk, maar ondertussen juist net wat Noorden in de zeden had. Ja, dus, dat vind ik wel wat een ding van deze tijd. Want je moet echt naar me luisteren, word je wat verhoren. Je kan wel bij je eigen gelijk blijven, maar ik hoest er net in eerste wijze, maar luister in ieder geval. Want vaak zit er onderlezende dingen waarom mensen bijvoorbeeld extremere dingen roepen. Het is vaak het gevoel van zich net jet vielen. Roep om aandacht eigenlijk. Eigenlijk wel, ja, denk ik. Ik denk dat partijen als PVV en Forum voor Democratie dat die daar toch zo'n opmars maken haar. Want dat is, de mensen hebben het gevoel dat hun ding opdrongen worden van de regering. Maar dat ze zelf net jet willen. Dus nou een soort frustratie is... Ja, dat idee heb ik. En dan krijg je natuurlijk... dat kan extreem worden. Maar ja, wat die van die extreem is, hoeveel verhoren is helemaal niet extreem te werden. Nee. De weerheid
denk ik, heb ik altijd meer kanten. Want maar kijk, wij best wel binnen, hoe best wel opdracht, maar wat voor uitzoeking haast toch? En die zien gelijk, hoe het oorsprong gelijk net te wijzen. En Amerikanen kunnen zeggen van, ja, wij brengen de vrijheid, democratie en wat. Maar ja, ondertussen denk ik van, zes maar in zo'n streek, waar ze dan het bepalen willen. Ik denk, maar we bemoeien me mooi. Ja. En Dubbele tijden in dat opzicht. Ja, dubbele tijden. En nou ja, ik heb door de coronatoestand ook mooi die Amerikaanse verkiezingen ik volg. Wat er gebeurt, het is eigenlijk ongehoord. En dat zie ik ook roepen en een ding verdraaien. Ja, het wordt natuurlijk misbruikt. Het gevoel van net jet worden. Toch mensen die daar handig op inspelen. Ja. En met Trump, maar ja, van de Democraten, precies hetzelfde. Er wordt natuurlijk altijd een andere kant op draait en praat je, verkeep je wat het best uitkomt. Maar ondertussen net meer naar mijn luisteren willen. Nee, juist het meer. Ik bedoel, ik zou het voorbeeld Brexit nemen kennen. Ja, ik daar een discussie van welke kant het straks is, maar het zou weten, maar twee partijen dit zijn horen kosten letterlijk. Ja. En die ene had nog grotere leugen als de horen bij wijze van spreken om zien Simma terug te draaien. Ja. En wezen eigenlijk dezelfde situatie. Hè? Ja, nou ja, dus, en hij staat voor werken in deze plaats? Daar zitten twee nummers op, die gaan er uit direct op. Dus helpt mijn dokter en Roze Boline zelf. Ja. Dat is het laatste nummer wat ik schreeuwen heb voor deze plaat. En ik moest een titel hebben natuurlijk. Maar ik dacht, hé, verrek, Roze Boline, dat is wel wat een beetje speelt in deze tijd. En Roze Boline kist natuurlijk ook oors opvatten. Het is alles wat vanzelfsprekend is, dat rent even speek. De vrouw die komt tot stilstaan, dat beschouw ik als een soort de roes. Ja. De roes tussen de mensen onderling, maatschappelijk. Maar ik heel persoonlijk. En ben ik mensen die gewoon mentaal gewoon zwier, geestelijk zwier. Ja, daar is ik een bepaalde roes. En dus uiteindelijk kist de roes. Kist ik alle versjes wel verkepen. Nou, het leven is een roezige bezigheid. Laten we het dat zeggen. Ja, het is een roezige tijd. Net in zin van, ja, ik van dat de protagonist zit, maar Roze Pauline, het is een protestoring. En dat gevoel hast, denk ik, op dit album naar verwerk je won. We gaan even een nummer draaien. Dat is wel heel grappig, maar staan even te lezen hoe het zit. Maar er komt mij een album uit De Stille Jout Loet. En dat is nou een nummer die nou op Roze Pauline weer opdoekt. Ja. Goed, krijgt zit, Jerwazes van Sietse, maar we draaien hem eerst. De Stille Jout Loet. En al ben ik net onwillig, ga geen moelen als een rinket. Ik hiet net vreemd die jongen, ik brugman ben ik net. Het net op het tongen, je niet mij ooit jet. Want ik ben een vetter, ik ben net extra vet. Maar ik het stilste wetter, maar het woorden wat van het het. Wat net zes ik in dat jong ik, pas dan viel ik mij goed. Want ook ik net vreemd die jongen, dus de stille jouw doet. Een faam ken ik min krijgen, dat altijd al zo west. Want ik doch oors neer te zwijgen, ja en dat wordt mij funest. Een feest waar ik net zitten, maar van eigen we de brei. Ze hingen er om je lippen, maar ik ben graag van de partij. Dan voel je ik mijn longen en pak ik mijn instrument. Als ik begin te jongen,
knappen vanken, dat mijn zwijn begrijpt. En harket naar de klanken van mijn muziek. Maar haar heb ik geen woorden, zei ik net nooit mij. Let me kon gebeuren en in stilte vrije wij. Let mij maar vestjes jongen, want dan vier ik mij goed. En al ben ik net vrede jongen, is ze stille jouw bloed. Wat net zis ik vind dat jong ik, is ze stille jouw bloed. De stille Jout Loet stiert op het album van Sietse Heimer, dus Roes op Line. Hoe doe ik nou zo'n titel ineens weer op dit album, terwijl het ooit begonnen is met een solo carrière, maar dezelfde albumtitel, hè? Ja, apart verhaal, hè? Ja, of net. Maar... Nee, jongen, helemaal niet. Ik hier, toen ik maar het eerste album begon, hier kan vers geleden, Stille Jout Loet, of ik heet het Vrede Jongen, maar de Stille Jout Loet, of Jout Loet. En nou, dat is wel mijn verhaal van Stille Jout Loet. Dat is in ieder geval wel een mooie albumtitel. He, omdat ze mij dan bij Pik dus stille nemen. Maar ja, ik heb het vers gewoon, maar ik wil gewoon net tevreden over de muziek. En dus ik denk, ja, dit is gewoon net. Dus dat is heel lang ziek in geweest en dan ben ik wel eens aan de gang geweest en dan heb ik het weer aan de kant lijn. Is dat gevoelsmatig ding dat ze noemen dan nou net helemaal clear is, vind ik gevoel? Ja, Of wil het qua akkoorden dan net? Waar hekt het dan op? Nou, het gevoel, de draai van zijn nummer, de flow van zijn nummer. Of, Ron het lekker. de dynamiek in Veske. Nee, want we heel horen muziek. Wie misschien meer, waar ik maar oude boeken ben of zo. Maar het kwam er los, zeg maar, van mijn gevoel dan. En begin 2020 ben ik begonnen met deze nieuwe CD. Dat weer eigenlijk voor de corona nog, ja. Ik ga eigenlijk altijd wat rare nummers lezen. Dan hoor ik die eerst even in de lachen. Zei, ken je nog wat mooi? En vanuit het punt dat ik bij bezig ben met nummers, dan komt ik wel weer in flow om nieuwe nummers te maken. Ja, dus ik een soort opstapje. Maar ja, ze willen dit nummer ik. En dus ik naar ze ogeer om te zien van, ja, we kijken naar van mooi. En op een gegeven moment, dan krijg je een stukje muziek en dat is wel lekker. Oh, verrek, die tekst die past er ook nog wel op. En dan in één keer, dan komt het weer te leven. En nou, ik ben nou wel tevreden, zeg maar. Oh, hier is het net opzet. Ik Nee. word me even intrigeerd, want zei ik ga nog een aantal nummers op de plank lezen. Ja. Wat hoort dat letterlijk in bedij? Hast een scrollboekje met wat tekstvladen en wat akkoorden? Of Demo's. wat is die plankenbewijs bespreken? Vooral demo's. Dus de spelers thuis wat in? Ja. En dan komt het op een cassettebandje of nou digitaal? Nee, jongen, ik zet alles op. Dan brand ik het op zo'n audio-cd. En zo bewaren ze het dus? Ja. Dat is die virtuele planken dus? Ja, nou ja, ze staan eigenlijk gewoon op de opnameapparatuur. Op mijn recorder staan ze. Had het een enorme verzameling? Nee, het teen het wel wat uit. Maar Nou, ik ken mensen die soms 20 nummers schreeuwen en dat lezen lid. ja, Dat komt samen op groot aantal. ja, maar ik ben wel mijn nummers doen, maar dan kom ik er nog niet staan om ze op te nemen, omdat ik nou net tevreden ben. Ik mag eerst wel wat haar, wat ik de moeite vind om op te nemen. En nou ja, zo weer op dit nummer. Ik heb gewoon heel sober opgenomen, alleen maar een akoestische gitaar en een basgitaar of zo. En verder ik net. En dan heb ik het al lezen laten. En Maar dan had je nog iets opnamen, want de rest hoort dat bij in boekjes of aantekening, of post-it stickers of zo. Hoe werkt het dat bij die? Nou ja, ik ken hele papiertjes met teksten. Ja, dat bedoel ik. Op het bureau lezen, maar die staan natuurlijk ook wel op een computer in, dat snap je wel. Maar ja. Nee, als ik maar het eerste mooie werk vind, dan ga ik het mooi opnemen.
En dat wel, als ze dan nog lezen, dan kan een kwestie van tekst werden. Dat ik denk van, nou, tekst kan wel beter. Of dat de muziek dan het goed is. Nou ja, later ging ik dan wel eens bij me aan de gang. Ik denk van, dit past misschien wel mooi tussen. Maar bewaarst het dus wel bewust? Ja, ik bewaar dit wel. Ja. Ja, mooi wel. Ja. Dit album, dus ik ben er alleen maar iets met Dwaan geweest. Ik ben eigenlijk al voor de hele COVID-verhaal. Wie al Ja, correct wist het toen al in de stijgers? Of hoe vier wist u toen al? Nou, ik hier al nooit nummers inladen bij Nico. Zoals in het begin al zei. Van, toen had het idee van, nou, ik heb zo mooi maar verder. En, maar ja, toen kwam inderdaad die corona. Ik ben er net bezig geweest met het uitwerken van de nummers in de studio verder, het fine-tune. En toen kwam alles stil te lezen. En nou ja, ik denk wel toch een singeltje uitbrengen. Maar ja, door die coronatoestand, wie het eerste nummer wat ik schreeuwen als de vrouw aan stilstaan komt. En ik ga aan dat nummer werken en een hard nummer van Pigmeat wat ik als duet uitbrengen wil met Anke Boersma, dat is een boervrouw en hartstikke leuk mens. En ik denk van die song op een Jedder CD ik mooi. Ik denk nou, maar dat is wat doen en dat is zo lang mijn auto erin bloot. En maar dat weer van origine een oud Pigmeat nummer. Ja, dat is maar ik daarvan ik dan het idee van ja, dat ken ik oors nog. En zo'n blauwe nummers ik altijd in beweging. Hè. Maar ja, ik heb dat als duet uitgebracht. En het is een heel hoog nummer worden, een soort reggae-achtige nummer worden. Ik ben een blazensectie, daar hiek ik nooit jaren dingen. Op Vlieland speel ik dan wel eens in het Loodscafé. En daar kwam dan een saxofonist binnen en die speelde dan wel eens mooi. En die dan lesjoen daar op de eiland. En jongens kwamen dan even langs en dan die ruitelen samen een handje mooi. Tim de Vries. En dus die heb ik gevraagd van, nou ja, maak ze wel eens arrangementen. En nou ja, en zij is van hier naar de oren gekomen. En zij, op dat nummer had die Tim de Vries trombone en saxofoon spelen. En Mike Boonstra, die had de trompet spelen. En dus dat is een heel aardige Simmers deuntje worden. Maar nou ja, dus omdat de tijden, nou ja, iedereen weer best wel een shock. Want ik denk van, als de vrouw stilstand komt, ja, dat slaat echt op deze tijd. Dat wie ik maar het gevoel van die eerste lockdown skreun. Dus die ik eigenlijk ook wel uitbrengen wil. Maar die vrouw zei van, iedereen die is taal wat vrolijks. Dus breng het oren maar uit. En s'avonds kwam je maar altijd een vrouw luisteren. En die hebben we nou ook, want u hiest het leven nog together met Anke. Hast dit nummer opname en uitbracht. Zolang het mijn auto rijden blijft. Zolang mijn auto rijden blijft en die foto op mijn dashboard stiert. Hoop niet mijn zin met deze vrouw ik in een giet. Nee, blauw ik in de steen. Hield ik weg, zal ik verder gaan. Zolang mijn auto rijden blijft en die foto op mijn dashboard stiert. Maar die foto op mijn dashboard niet, maar terug de hele nachten liet. Zwaar gestaan ervoor dat ik neer mijn moed verlies. Ik zal lezen als beton, ik al stink in mijn blete kont. Zolang mijn auto rijden bloot en die foto op mijn dashboard stiert. Ja, een glim en een blink van die is goed zelfskip onderwijs. Zo had ik de kop erbij op maandag lange reis. Mooi ding glimke in een listje die bij mij op het dashboard stiert. In het net als zwier dat ik het met de holle bied. Ik had met mij te draaien, ik had de holle omheen. Zolang mijn auto in boot en die foto op mijn dashboard stiert.
stiet. Zil er niet wezen dat mij van die skiet. Ja, altijd kom ik weer thuis, voor een kroepje en een tuts. Zolang twee naar de ringbloed en die foto op mijn dashboard stiet. Zolang twee naar de ringbloed en die foto op mijn dashboard stiet. Zolang twee naar de ringbloed en die foto op mijn dashboard stiet. Ja, altijd kom ik weer thuis, voor een kroepje en een tuts. Zolang twee naar de ringbloed en die foto op mijn dashboard stiet. Zolang twee naar de ringbloed en die foto op mijn dashboard stiet. Zolang twee naar de ringbloed en die foto op mijn dashboard stiet. Slangs mijn auto rijden bleelt. Mooie clips zit er ook nog trouwens op YouTube. En, Ja, mooi clipje van Wiebo, ja. Ja, mooi makker, ja. Ja, dat was een coronaprojectje. Wiebo Ja. Smits, zit ik er voort maar even Oh, bij. ja. Nou ja, dan leven we de voort maar zo ook in. Het is wel de zijsleven. Ik ben regisseur en producer van mijn eigen projecten eigenlijk. Ja. Clips. Het zijn enorme projecten. Ze staan zo als de zijste, ik wil wat uitbrengen. Hè? Ja, je hebt net samen. Nee, Het is net zo in gaat die dat makkelijk hoor, dat hele organiseren Nee, van ik vind, zoiets? ik vind het vreselijk. Nou ja, dan ben je toch een muzikant in hart en nieren, denk ik. Zit ze mij, Ja. doe mij live spelen. De studio, kan ik me voorstellen, oké, je hebt erbij. Ja, Maar de- zo'n project, het ja, is jongen, daar organiseren. is Jan de Vries, ik in dit programma gehad. Nou, ik ga hem ook wel praten. Ja, die vindt het echt vreselijk. Wat een geregel, wat een gedoog. Het is vooral gedoog. En Nou ja, en die betekent dan ook nog een album. Mijn covers werd hij daar jochten voor regelen, maat. ja, Nou, dat ik gaat had- helemaal volle bak, hè? Ja, ik had ja, maar ik denk, ja, dat is ik typisch Jan. Ik ken Jan ook al heel lang. Maar het is wel een gedoetje dus. Ja, Dit soort absoluut. projecten. Ja, absoluut. En zolang ik alleen nog aan de gang ben, dan gaat het me makkelijk aan. Maar op een gegeven moment, ja, dan moet er dingen regelen worden. Van, er moet een label zacht worden of een perserij zacht worden. En dan moet een presentatie komen. Dan mag ik muzikanten voor regelen. Ja, dan heb je net meer alles in eigen hand. En dat, Nee, maar ik dacht, ik thuis best misschien die nummers ontschroeven. Op een gegeven moment is de studio in. Dan moet de studio regelen worden. Die muzikant moet er op tijd komen. Dan Ja. moet het al je nog wat kloppen en slagen. ja, maar ik neem het uit thuis op. Ja. Ja. Dus ik bedenk het thuis en ik kan het gelijk opnemen. Oh, dus dan bijvoorbeeld zo'n duet met Anke. Dan is de Anke echt thuis komen. Nee, dus. nee, voor die zongpartij hebben dat hebben we bij Nico die. Ja. Maar dan weer het nummer ook leren. Maar Ja, we maar mag het al wel weer organiseren. we Dus. konden heel makkelijk even oefenen. Ja. En dus kist Maar het tekent, wat ik meer zit, het kost ontzettend veel tijd om alles bij elkaar te regelen. Dus. ja, absoluut. En 18 nummers heb ik net samen bij elkaar. Dat, Hoe best op dat aantal kwam trouwens? Dat is gigantisch, man. ja, nou ja, zoals ik zei, er winnen natuurlijk al wat oude nummers die ik dus weer op nij opnam en in najaars gestuurd en of een naaie tekst. Maar er win ik samen met zien naaie nummers en dat ja, de tijd joeg wel onleiding dat skroon van verskes. Ja, Vond maar ik. komt ook nog op het verschil tussen op de cd's in 18. Ja. En op LP met even snel rekening, maar dan kost het tredje, hè? Ja, Ja. klopt. Ja, maar vinyl had net z'n volle rond. Nee, nog steeds net. Nee. Zo, en ik denk van, ja, ik ken wel... Niet moeilijk om elkaar te meidje. Ja, absoluut. Ja, dat is ik wel zo'n gedoog. Ja, maar dat dacht ik. Ja, dan mag het weer 4 uur afvallen litten. Hè? Dus- Ja, nou ja, dat is... maar ja, dat is part of the deal, zeg maar. Nou, ik denk van, dan maak maar een... Maak maar een selectie maatje wat een beetje bij de titel past en wat een afwisselende geheel is op zijn LP. Dus. We beginnen naar een noemer dat op het album zit. Hillige, ja, ik zit haast op zijn Engels, Cecilia, maar Ja, nou zeg ja, ik het zo goed, of niet? ik zong ik Cecilia. Hoe zou ze door, zei ze maar, Willem. Cecilia, ja. Ja, Cecilia. Ja, Cecilia. Heilige Ja. Cecilia. Wat is het verhaal van dit nummer? Nou, bij de eerste lockdown waren er gelijk al bepaald van we mogen net meer morgen muziek maken en we mogen zeker net morgen jongen. Ik net op fluistertoon en ik net met de hand voor de moeder, we mogen net met jongen met elkaar.
Nou, ik denk, jezus, dat dit wel verschrikkelijk vier. Dat is... Ik vond het echt een skak. En eigenlijk maar het nog net. Hè. We net feestmuziek maken, loerde muziek. Want dan ging je maar met jong. We mochten net meer roppen in het stadion. Nee, ik denk, net meer mama jong en muziek maken. Dat is iets wat mensen s'afschrikkelijk bindt. Muziek. Liek als theater en andere dingen. Maar net meer jongen mooie. Ik denk, wauw. Wat gebeurt hier? Wat gebeurt er? Er gewoon, ik ben sprakeloos heen, maar. Nou, zoals er haast een knoop van in de maag krijgen van waar gaat het heen of zo wat heen? Hè? Ja, zo ben ik net zo oud, dus dan vaak een pik ziek heel en oké, dan maar weer verder. Maar in koor mocht net met jongen, korpsen mocht net meer bij me komen. En de muziek is zo belangrijk, zo wichtig voor de meesten, voor de binding, voor de meesten onder elkaar. Of het nou heel cultureel is, of entertainment, beide keren had het zijn functie. In dorpsfeest niet, maar het is zo belangrijk om zo nou en dan even los te gaan op muziek. Nou, ik vind de binding in het dorp. Ja, absoluut. En, je komt ook wel weer even zien. Ja, en muziek is een brekkiezer vaak, denk ik. Hè? Ja. En een man jongen, dat schouders om elkaar heen, dat ken natuurlijk nog steeds net. Maar ja, het gebeurt wel, maar ja, ik vond het vreselijk. Maar hoe dan ook, ik ging op een gegeven moment toch op vakantie. Ben ik in Limburg geweest, vliegen, die vliegen hier. En ik steed op een camp, ik ging ook gitaar mooi om toch maar wat spelen, wat voor de tent. En op een gegeven moment komen er wat mensen omheen zitten. Dus wel op gepaste afstand en zo. Dat is maar een meter, hè? En mijn maat Pierre Komen, die stier op dat moment op camping, die gitaar ik mooi, dus hebben we toch een concert zien en zo. En ik merk mensen die vinden het geweldig, die smachten er toen ik nou. Maar in ieder geval, een paar dagen later komt er een vrouw naar de tent daar en ik denk, oh jee, er is iemand die steurt zich erom, die wat voor een dwang binnen. Maar die komt op staan en die zei van, ik heb een kerstje van hem gekocht. Ik vond het geweldig hoe je muziek maken. Ik heb ervan genoten. En ik hoop dat je hem heel gauw weer muziek maakt. En ze hier een kerst van de heilige Franciscus. Hier is een mooi. Zo'n potje en er zit dan zo'n afbeelding op van. En was je zo, ja, ik hier eigenlijk zocht om een kerst van de beschermheilige van de muziek, van de muzikanten. Maar dit boek aan als bedankje. En ik vond het geweldig. Als ze die €100 joen dat hier langs vond het zo, maar zo'n kerstje, ik vond het geweldig. Dit kwam echt lucht uit het hart dus. Ja. En die hadden moeite om een kerstje ergens uit te zieken. En ik vond het fantastisch. En toen dacht ik van, je zit wel een nummer in. Dus beide dingen, net meer muziek maken. Heb ik even opgezocht wat de beschermheilige van de muzikant weer. En dat is de heilige Cecilia. Dus zo ben ik op dat feest gekomen. En eigenlijk is het een soort smeekbede aan Cecilia van lid is weer muziek maken. Want ik stel steeds de vraag van, ja, wat als een meest net meer jongen mooi, wat als een meest zit net meer Utrecht in, wat als een meest net meer doen ze mooi. We hebben daar even gedaan. Dat is het idee achter dat feestje. Het is een hele kerle wereld wijzen. Ja, het is een heel sober feestje geworden. Heel sober van mijn man. Dus ja. Wat als er nooit meer zongen worden zo? Wat als in stilte alle zang verdronk? Wat als er nooit meer spelen worden zo? Wat als stilte alles weer dat klonk? Een meeswolverwutje, dat is voor elke liek. Maar als we niet meer sissen, resteert het nog muziek.
Cecilia, ik vreeg je die, Cecilia, lid huismuziek maatje. Cecilia, ik vreeg je die, Cecilia, lid muziek huisraadje. Wat als een mens hem net meer uitrekoe? Wat als geen mens meer rekken worden zoe? Wat als een mens net meer douche koe? Wat als geen mens meer dwang koe wat er woe? Zat vogels in het veld, net kennen zonder zang. Is muziek die het bindt voor mensen van belang. Cecilia, vreeg je die, Cecilia, lid huismuziek maatje. Cecilia, vreeg je die, Cecilia, lid muziek huisraadje. Muziek is als asem, des net zonder kist. Al wat hij krijgt, jouwt, had in het leven zin. Cecilia, vreeg je die, Cecilia, lid huismuziek maatje. Cecilia, vreeg je die, Cecilia, lid muziek huisraadje. Prachtig nummer, Hillige Cecilia. Van het album dus Roezepelinne, Sietse Haima. Even toch even naar keer hoe... Dus dit wordt in je eigen studiootje en dan begin je wat te knippen en te plakken en dingen erbij te verzinnen. Hoe ontsteert zij? Nee, als je het knippen en plakken, dat ook dus net. Hè. Nee. Dat doe je bijvoorbeeld op als je een computerprogramma hebt en als Pro Tools of Cubase of wat dan ook. Ik heb al een Cubase-programma, maar daar ben ik er net in doken. Maar jij had gitaar erbij, is logisch. Ja. Had ik weet niet wat er precies de onderlijn had. Dus een soort keyboard. Ja, keyboard-achtig denk je? Of net? ja, heb je soorten met gedempte Maar ik ze uitzetten proberen, maar dat bedoel ik er eigenlijk mee. Ik van dit past wel, past net. Ja, ik neem vaker de basis eerst op, zang en gitaar. En dan ging ik de gitaar bijvoorbeeld nog een keer goed opnemen. Zonder dat ik afgeleid werd tot zang. Maar ik neem het eerst vaak in één keer op om de structuur van de versje te kleren te maken. En dat is dan mijn leidraad, zeg maar. En dan ging ik zeker van wat past erbij. Nou, ik heb deze heel sober horen wollen. Ik heb een paar extra stem in de refreintjes dienen. Dat best ik zelf, hè? Ja, dat ik dan zelf ik. En ik denk van vanaf dat punt is het misschien wel mooi dat er wat melodies terug komen. En maar jij nog hebben, had een keyboardlijntje er nou onder. Ja. Maar dat dan ook misschien hoe zit het klinken met een viool of een cello. Ja. In die holle probeer je alles wat. Nee, ik probeer gewoon daadwerkelijk uit. Hè? Ja, dan heb ik gewoon koptelefoon op en dan probeer ik gewoon verschillende dingetjes uit. En tot ik denk van, dit past wel wat. En wat dat betreft heb ik wel wat on het Wilco hand. En die zie ik naar een paar loodjes en lijntjes en dingen die erbij passen. En het is echt ziek in. Ja. En baslijntjes, gewoon tegen keer mooi spelen. Totdat de partij er een beetje goed in zit. Maar ik wil net... ik ken het net, continu knippen en plakken van daar is een stukje goed gang en de materie en dergelijke. Het is een geheel. Het liefst speel ik dat in zijn geheel in en dat wil net zeggen dat ik net eens inprek of zo, hè, dat er een punt is, wees dan
daar fout gaan. Daar kan ik weer even inprikken. Dat stik je hem nee. Maar het is wel al je live inspelen. En, Maar is het ook al je vers trouwens in akkoorden, schema's en dat soort dingen? Ja. Zeker als je met andere muzikanten bezig bent. Ja, vooral daarvoor. Of spelen ze het eerst voor? Of stuurt hun een demootje? Nou, ik voor de presentatie voor deze CD, die misschien denk ik eind november of zo wel. Dan hoop ik dat we hebben denk ik mooi. Hè. Dus dan erg verlaten een CD-presentatie. Maar dan stuur ik heb gewoon een CD opsturen en alle akkoordenschema's. Dat wel, hè? Even op papier zet. Ja, teksten, akkoordenschema's stuur ik dan op. Dat, maar ja, het maatje, dat is inderdaad constant een ziekje van wat is leuk en wat vind ik dan leuk. Hè? Dat, ik bedoel, het is natuurlijk nooit de absolute oplossing, maar er kist alle kanten op. En dat is natuurlijk ook de valkuil. De kist ik te volle een andere kant op zitten. Je mag op een gegeven moment zeggen van, oh sloes, nou is mooi west. Maar het kan altijd beter. De stille jouw lood, je beter weet in en Roze Pauline, binnen de albums die in elkaar griepen, in de zin, hoe je ermee omgeeft, hoe het skreun haast, hoe het werken haast, of binnen toch echt wel wat verschillende werkwijzen best? Nee, de werkwijze is wel aardig hetzelfde best. Bij de eerste CD, de Stil Jouw Lood, dat weer een gedeelte oudere nummers, niet alleen met wat Pickbeat, maar ik nummers die ik nijskreun had ervoor. En dat wie een CD die heb ik nog opgenomen in het huis waar mijn harde mem wen. En die in een kamer en die in zijn studiootje. En nou, in 2002 is mijn hart verstoren. En vanaf dat moment, en het kamer werd hij verstoren, daar heb ik hier op een gegeven moment een studiootje. En daar heb ik die eerste CD helemaal opgenomen. Maar dat is een proces van jaren geweest. Die cd's pas in 2016 uitkwam. En met het laatste nummer wat ik daar maak, dat weer een nummer van his mem. Beppe zei nooit nee. Dus een beetje uit het eegpunt van mijn band heb ik dat vers geschreven. Maar dat weer het laatste versje wat ik daar maken ga. Maar hetzelfde setup als wat ik nou heb. Bij mij achter in de tuin. Heb ik een hak gebouwd, want het huis is verkocht. Maar dat weer verzamelijk versjes. En er weer een versje bij hoor. Mijn zuster die verstoren is. Maar de volgende CD, het is beter weten niet. Dat is thematisch misschien een beetje anders. Maar ja, dat gaat vooral over het maken van keuzes. Hè. Wat kiezen van muziek. En ging ik er helemaal voor. En volgens mij, Pieter, ik was die wilde ik helemaal vergeten van de muziek alleen nog. Pieter Welkes. Ja, Pieter Welkes, ja, sorry. Nou ja, dat doe ik uiteindelijk ik. Alleen ik doe dat muzikaal, in de muzikale zin wat breder. Ik doe net alleen maar eigen werk. Maar ja, als van muziek is, dat heeft wel wat consequenties natuurlijk. En je werkt wel een sprong in diepe. Want er is helemaal niet het wezen. Onzeker bestaan. Ja, ik bedoel, die ene keer dan is het Holland en dan de andere keer stilstaan. En die CD heb ik dus in 2019 gepresenteerd. Van, een minuut lees van waarom dat ik mijn muziek verder gang ben en ik alleen nog maar muziek. Dat is natuurlijk een proces van jaren geweest, maar ja, dat komt wel een beetje naar voren. Het is beter weet niet. Stel ik maar een vraagteken bij. Want is het beter weet niet omdat het waan. Nou ja, een jaar later, 2020. Dan krijg je inderdaad het little op een noos, want misschien weer net zo handig best. Misschien valt genoeg Roze Pauline dus. Ja, want binnen je verder en ik kom alles stil te staan. Dus dan moest waardoor ik mijn muziek weer maatje. En toch heb ik dat dienen. In die vooral in 2020 heb ik die CD opgenomen. Dus ik ben wel vooral met muziek bezig geweest. En dat is het mooie van muziek. Je kunt altijd maatje. Ja, het publiek is er even net, maar je kan altijd muziek maatje. En daar kun je een hele volle uithalen en daar kun je een hele volle instapje.
En, maar ja, op een gegeven moment heb ik toch gedacht, begin van dit jaar, dit wordt het dan wel even. Mijn spaarcentjes raad je hut op, zo. En de cd'tje maar te betalen worden. Voor daar even tijdelijk in de bouw. Ja, nou, ik ben vanaf maart ben ik in de bouw gegaan. Vriendelijke hand- en spandiensten. Want ik ben helemaal geen bouwvakker of zo. Ik heb het niet eens ark. Maar dat en het taai, dat ga ik gewoon jong ben je. Nou ja, ik kan van mooi komen. En ik heb wat leskisten schilderen van onderwijzen centrum. Nou ja, zulke dingen dorst er dan bij. Dus de Nederlander muziek. Maar ik ben er wel bij baat, want dus dan kom je weer tot de tijd, no? En ondertussen had u dus een prachtig album onleveren. Want ik vind het een verzameling hele mooie versjes. We hadden daar op zijn best zitten. Dank u wel, Roes op de line. Dank je. Even praktisch. Want hij staat op Spotify. Hij is als cd uit. En hij is op vinyl uit. Nou, Spotify, daar moet mensen maar gewoon op inloggen. Ja. Even de cd en de LP. Die bent bij te bestellen. Hoe werkt het tot op dit staat bij? Ja, nou, ze kunnen een persoonlijk berichtje sturen via Facebook. Er staan, ja, die cd heim natuurlijk net. Dus, maar daar zit wel een e-mailadres op. Maar Even op die site zien of even via Facebook? Ik heb een site. Maar daar moet je me net te volle van voorstellen. Want dat is alleen maar een telefoonnummer, een e-mailadres. Maar Heb jou een foto zeg ik van of draai je albumfoto's zeg ik en een singlefoto. Dus, maar daar zit in ieder geval een e-mailadres op. Dus je kan altijd mailen en je kan ook altijd bellen. Ik steen wel in het telefoonboek. Dus wij communiceren het meeste op via Facebook. Het meeste meer van die witte wollen of broekstok platforms. Ja, nee, vaak bellen ze me gewoon. of even mailen. Ja. En ja, een enkele keer ik via Facebook. Ja, dat komt nog een officiële presentatie dus. Ja, dat ben ik wel van plan. En ik hier al lang uitgesteld. Want ja, we had geen plan te maken. En zo zijn als ik zoiets presenteer, wordt er maar een hele band van. En nou, die cd's heb ik op die manier dienen. En de meeste vind ik mooi om maar te spelen. Ja, ze spelen dan misschien net al op die cd mooi, maar haar waarde, het is... ja, ik ben blij dat ze de douane willen. Maar na de vakantie, dat is dus nou haast. Ze hebben het oefenen en dan, maar misschien dat in november in het dwarfshuis, denk ik, het dwarfshuis van Weidem, dat ik daar een cd-presentatie ga. CD of LP-presentatie. LP-presentatie is een beetje kwatter. Ik heb je er nooit praten. Ja, het doen ze allemaal maar, alle 18. Ziet ik wie blij dus de kommenwoest hier naar de studio daar om deze hier op iemand die met u op te nemen. Dank u wel, Roes Pauline. Ik tref die hopelijk gauw weer in de Noorderwind studio, maar dan met beeld en televisie en de hele mikmak erbij. Maar in ieder geval, wie dit het verhaal van Line. Succes met het organiseren van de presentatie. Ja, dat is nog wel een ding, ja. Altijd. Maar bedankt voor de uitnodiging en ik vond het hartstikke leuk. Ik dank u wel. En we draaien nog hier een nummer van dat album. En ja, natuurlijk, we komen er haast net onderwijs. Ik vind het een prachtig nummer trouwens. Rozepeline. Het titeltrack dus van het album van Sietse Hai. Rozepeline, Rozepeline. Oh, wat ik nog jij is roes in mijn eer. Rozepeline, oh, Rozepeline. De verbinding die er weer, die viel ik nou net meer. Want oh, wat ik nog jij is roes in mijn eer. Het is krekt als libbet.